Molto onorato, signor vicepresident. Amigos Catalan, geachte schepen, geachte dames en heren, beste vrienden. Als wij, ook als VVD, zoals we elk jaar zouden willen, niet dit jaar toch niet naar de Diada kunnen invallen voor Groningen, dan komt de Diada naar Vlaanderen. En een oud Nederlands spreekwoord zegt: als Mohammed niet naar de berg komt, dan komt de berg naar Mohammed. Ze verwijst naar Francis Bacon, een tijdgenoot van de Marquis, die we hier vandaag herdenken. Bacon deed wat meewarig over de uitspraak van die ongelovige profeet Mohammed toen hij zei dat voor een toespraak en zijn gebed de berg naar hem toe zou komen. Absolute nonsens. Zo klonk het. Roekeloos, of in termen die nu in dit land meest gangbaar zijn, surrealistisch. Bergen verplaatsen zich immers niet. Ach, wij weten wel beter. Hoop en geloof in wat juist en rechtvaardig is, doen bergen verzetten. Nationalisme, dat een soeverein volk drijft naar vrijheid, gelijkheid, solidariteit, naar een eigen onafhankelijke staat, is een kracht die bergen doet verzetten. Ook wij in Vlaanderen weten dat. Een vreemde mogendheid kan proberen, zoals in 1714, om te doen alsof een natie niet bestaat. Met de grond gelijk maken, burgers vervolgen, hun rechten ontnemen, tot en met een taal verdelgen. Maar een volk dat een natie vormt, is als een feniks. Het herrijst uit zijn as. Net zoals in 1714. Hoe hard de repressie ook is, niets houdt een natie tegen. Ze bestaat immers en overwint. Want een strijd die rechtvaardig is en legitiem, houdt niets tegen. Elk volk dat een natie vormt, heeft recht op soevereiniteit en zelfbeschikking. Het Catalaanse volk en het Vlaamse volk. Daarom staan wij hier vandaag opnieuw, graag schouder aan schouder, met onze Catalaanse vrienden, in de hoop en stellige overtuiging dat wij volgende keer terug in Barcelona de Diada voor een onafhankelijke Catalaanse staat kunnen vieren. In afwachting klinkt het hier in Vlaanderen: Visca Catalunya, Iure Bona, Diada per Atur.